ik lijk al heel veel ouder. Speel piano als je wilt, maar haal die borsten van mijn schouder. Oh ja, tante Julia, ik lijk alweer veel ouder. Speel piano als je wilt, maar haal die borsten van mijn schouder. Dankjewel. Ja, we zijn Double Six uit Borne en we zijn vorig jaar gestart met wandelconcerten met muziek van Simon de Carfunkel. En dat vonden we gewoon heel leuk om te doen en mensen vonden het ook leuk om mee te gaan. We hebben daarom een wandelconcert georganiseerd hier in het mooie Twickel. 6,5 kilometer wandelen en daarbij onze muziek van Simon de Carfunkel. Tijdens de lockdown, toen zijn we eigenlijk op het idee gekomen van ja, ook dit jaar moet er toch weer wat georganiseerd worden. Hebben we het plan gevat om te beginnen met Boudewijn de Groot. Dus vandaar dat we al in januari gestart zijn met nummers in te studeren van Boudewijn de Groot. Nou ja, en nu hebben we inmiddels 4 van die wandelconcerten erop zitten. En volgens mij is het toch een behoorlijk succes. Ja. Mensen zijn heel enthousiast, het is heel intiem, kleinschalig. We wandelen zelf mee en dat maakt het ook wel leuk. En we hebben een beetje catering erbij, wat blokjes kaas en worst. Ja. En dat wordt allemaal voor ons geregeld trouwens, dus dat is super leuk. We hebben altijd op de achtergrond een vast publiek. Ja. Dat zijn de koeien, zeg maar. Ja. En die hebben we zo ingestudeerd dat ze niet erdoorheen loeien. Hè? Ja, precies. Ja, maar zo blijft de muziek van Boudewijn gewoon blijft bestaan, want hij is net gestopt met het optreden. Dus eigenlijk toevallig kwam het ook zo te sprake dat wij eigenlijk net op dat moment begonnen met onze muziek. Ja. Hè? Ja. Dus dat kwam goed uit. Je schuimt de straten af en volgt het dievenspoor. Met schooiers en soldaten, hun petten op één oor. Je tilt je rokken op en lacht naar iedere man. Die in het donker wel durft, wat overdag niet kan. En bij nacht in de kroegen hier, gaat je naam in het rond bij het blonschuimende bier. Ik ken ze één voor één, de heren van fatsoen. Ik zal ze nooit vergeten, zoals ze jou wel doen. Hoe vaak heb jij zo'n kop bezopen, stom en geil? Niet aan je borst gedrukt, je lijf dat van zijn kwijl. Als bij nacht in de kroegen hier, ik je naam weer hoor bij het blond schuimend bier. Malebabbekom, hier. Lekker stuk, malemeid, lekker bier van plezier. Malebab is rond, malebabbe is blond. Een zoen op je mond, malebabbe, je lekkere kolalai. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. En zondags in de kerk, dan zit daar zo'n meneer. Stijf als een houten plank, spijk zit de kop, te kijken is de bang. Zwart lakken pak als een zondige lijf, bang voor de duivel en bang voor zijn wijf. En zuinig een cent in een zakje doen, zo koopt hij zijn ziel weer terug. En zijn fatsoen. En jij moet achteraan, in het donker ergens staan, zoals het hoort. Maar eens dan komt de dag, dan luiden ze de klok. Dan draag je witte bloemen en linten naar je rok. Wanneer we met elkaar gearmd de kerk uitgaan, wat zullen ze dan kijken? Daar denk ik altijd aan. Als bij nacht in de kroegen hier ik je naam weer hoor bij het blond schuimend bier. Malebabbekom,
lekker stuk, malen meid, lekker dier van plezier. Malen babbe is rond, malen babbe is blond. Een zoen op je mond, malen babbe, je lekkere konijn.